feestje, daar ben we weer. Het is hier midden in de nacht, je zult wel denken, wat doe je nou? Maar ja, wij hebben een tip gekregen van hier uit het dorp, dat er bij de voorzitter wat gaande is. De voorzitter van de feestcommissie rent jongens in een huis, midden in de nacht rent er in een huis om. Dus wij staan hier nou vlakbij, zei Jim Sjurre. Wij zullen eens even zien dat er vernieuwing als ik bewaarbaar is. Kom maar mooi. Vlak voor het huis van de voorzitter Klaas Jensma. En ik zeg het, zijn silhouet eruit. Hij staat te bellen. Hier is wat gaande. Hier is wat onhouden. Je moet wat onhouden wezen. Wij moeten weten wat hier baart. Want zat wat les nog, er binnen alle geruchten. Die geruchten, daar moet wat van wie wezen. Want dit klapt er net. Het is zelf toe aan. In de nacht. Ja, hij staat hier maar onhouden. Hier is wat onhouden. Wij gaan naar de door. Wij moeten toch weten wat hier aan de hand is. Want het feest maakt natuurlijk voor ook hier. Dag voorzitter. Sorry dat wij nog zo laat binnen, maar wat is hier gaande? Waarom ben je zo laat nog op? Waarom ben je zo laat nog op dan? Hoezo? Het is midden in de nacht, het is zelf toe aan in de nacht. Wij hadden al je geruchten. Wij zullen jou hier om iets beden. Dat maakt wat gaande werden. Ja. Ik ben ziek. Ik heb skieterij. Skieterij? Ik moest er al. Ik moest er even al. Ja, maar daarom ben ik zo laat. Nee, daar lopen wij niet van. De maat wat wij. Ik maak nooit weg. Jo, maat, ik ook wel. De meesten willen weten wat er aan de hand Ik is. maak nooit beginnen. Nee. Nou, hey, onzien. Ja, maar dit lopen wij net. Hier is wat gaande. Wij moeten verder op onderzoek uit, want wij zullen toch wel weten maken wat hier gaande is. Oh, hij is uitgaan. Even privédetective. Ja, hier hak ik in. Wat een bliksem. Even zien. Dit is een goeie in. Onderzoek naar overspel. Nee. Even zien. Onderzoek naar vermiste delen. Ja, er staat er ook bij. Deze ga ik bijlen.